Het vuur griept vlug om hem heen als het rijdt in de bronnenvlucht. Van de bronnenwacht reden om de bron op te schalen van middel naar grote bronnen. De plaats wordt net bewennen. Er staan een caravan in en een aantal gasflessen. Een aantal gasflessen hebben we horen ontploffen. En dat kunnen natuurlijk gasflessen zijn van caravans, maar dat kunnen ook gasflessen zijn van de werkzaamheden. Hoe gevaarlijk weer dat? Ja, gelukkig is daar geen een gasfles die ontploft, is natuurlijk altijd gevaarlijk. Nou, gelukkig stonden de hulpverleners op een voldoende afstand, waardoor daardoor niemand gewond is geraakt. Op het stuit van de bron winnen er mensen aan het werk op een plaats. Mogelijk is het vuur door de werkzaamheden ontstaan. De bronwacht zit intussen met een probleem uit bluswetter. Dat moet 4 waai komen. Ja, we moesten het water op een kilometer afstand uit de vaart hier achterhalen. Nou, het heeft enige tijd even iets langer geduurd als de normale waterwinning. Maar we kunnen wel vaststellen dat het geen invloed heeft gehad op de staat waarop de boerderij er nu bij ligt. De boerderij is gewoon niet te redden geweest, omdat het ook al een ver uitslaande brand was op het moment dat wij aankwamen. De herenwaai wordt een schoft lang aanzet omdat er al gauw een soort mensen komen te zien. Nou, de oorzaak wordt verder onderzocht.